Hi, ik ben Tom Lassing. Ik ben buurtverbinder bij pleinbest.nl. En ik ga jou iets vertellen over Pleinbest. Als eerste wil ik even naar de website toe gaan. Nou, we zien hier pleinbest.nl, zoals die vanochtend erbij staat, de site. En op de site verschillende artikelen over Best. Wat er gaande is, een verbouwing op de Hoofdstraat. Wij zoeken nieuwe buurtverbinders, dat is een vrijwilligersfunctie. En buurtverbinders... Dat is eigenlijk een, hoe moet ik dat uitleggen? Wij proberen initiatieven in Best aan elkaar te koppelen en te ondersteunen. Dat is het hele brede verhaal. Dat doen we door erover te schrijven, door de website actief te houden, door daar het netwerk te creëren, zodat ze ook met nieuwe initiatieven veel mensen kunnen bereiken. Maar we kunnen ook helpen, ondersteunen, connecties leggen. Dat is allemaal, dat doen buurtverbinders. Nou, buurtverbinders vooral zijn veel bezig met de website schrijven. Maar die website is maar slechts een middel. En er zijn ook buurtverbinders die zijn veel op pad. En die kijken naar, wat kan ik hier helpen of doen. En het leuke van de buurtverbindersfunctie is dat je nog eens ergens komt. Maar je bepaalt ook zelf wat je wil doen. We hebben mensen die kijken puur na van, zijn er fouten op de website? Maar er zijn er ook buurtverbinders die zeggen van, nou, als er ergens een initiatief is, dan ga ik daar graag heen om te kijken wat ik eventueel kan helpen bij diegene die dat organiseert. Maar er is zoveel mogelijk. Dus wat dat betreft, ja. Er is ook een buurtverbinder die maakt video's, nou, dat ben ik dan. Wat ik wil gaan doen, en ik zal nog even wat verder kijken over deze website... En je ziet dus dat er verschillende zaken opstaan. Een oproep van de atletiekvereniging voor een fotozoektocht. Die is al geweest dan helaas. Maar er zijn meerdere initiatieven die de atletiekvereniging doet. Opening van het speelplein. En dus dat staat allemaal op de website. Maar er is heel veel te vinden op de website. Nou, wat er nu kan met deze website. Iedereen kan hem bezoeken. Dus dat is helemaal geen probleem. Maar wil je daadwerkelijk iets toevoegen aan de website, dan moet je ingeschreven zijn en dan moet je inloggen. Nou, ik ben al ingelogd, waardoor je mijn foto ziet. En ik krijg wel eens vragen, hoe moet ik dan een bericht maken? Want ik heb hier, maar ik kan alleen bewerken. Hoe moet ik dat doen? Nou, dat is het aardige. Je ziet hier de blauwe knop, bericht toevoegen. En als je dat doet, dan kan je eigenlijk al aangeven, als wie wil je dat doen? En ik heb verschillende plekken. Ik zit in verschillende groepen op de website, dus ik kan ook als mijn eigen website, mijn eigen bedrijf, of als beursvloerinitiatief, of als buurtverbinder, maar ik kan ook gewoon als Tom Lassing kan ik iets gaan plaatsen. Nou, dan kan ik naar de volgende. En dan voer ik de titel in, ik voer de tekst in en zo werkt het iedere keer naar volgende en zo krijg je eigenlijk heel snel iets online. Dus dat is heel makkelijk. Maar er zijn er soms ook dingen die je denkt, maar ik kan het niet vinden. Nou, dan heb je dat fotootje en dan klik je op je rechtermuis. Of nee, dan klik je op, sorry. Dan klik je met je linkermuis. En dan zie je een heleboel dingen die je kan doen. En dan kan je zaken gaan veranderen. Waar je zegt, ik wil mijn profiel veranderen. Of ik heb pagina's. Nou, kijk eventjes naar mijn pagina's. Ik heb verschillende pagina's op Pleinbest gemaakt. Onder andere van mijn bedrijf, maar ook van de buurtverbinders. Of ik ben daar lid van. En er zijn verschillende dingen waar ik dan in zit. En daar kan ik dus ook weer wat mee doen. En kan ik veranderen, kan ik aanpassen, kan ik pagina's bijzetten. Dus als je op je foto klikt, dan vind je dus heel veel dingetjes. Ik kan ook naar mijn berichten, als ik iets wil veranderen. Dan kan ik ook vinden, wat heb ik allemaal geplaatst? Nou, ik heb een heleboel dingetjes geplaatst. Video's, foto's, teksten. En daar zat van alles en nog wat zit erin. En dan kan ik snel zoeken naar mijn eigen artikelen. Dus die foto die is ontzettend belangrijk, omdat je daar heel veel mee kan. En het is interessant om als je mijn profiel, om jouw profiel aan te passen. Als je bent ingeschreven, laat weten wie je bent. Zet er een foto bij en vertel wie je bent. Dus wat dat betreft is dat ook... veel leuker en leg je ook makkelijker contact als je die foto erbij zet. Hetzelfde geldt met die artikelen. En dan ga ik even naar de voorpagina. Als je een artikel plaatst, zet er een eigen foto bij. En met nadruk eigen foto. Omdat als je een foto van een ander plaatst, moet je daar toestemming voor hebben. Heb je die toestemming niet, dan kan dat honderden euro's kosten. Ja, dat wil je niet hebben. Dus
altijd je eigen foto plaatsen of een foto waar je toestemming voor hebt. En dus in die zin is het belangrijk. Maar het is ontzettend leuk om iets te plaatsen. Maar doe dan ook een fotootje bij. Dat ziet er gewoon leuker uit. En op het moment dat je dat dan doet, dan kan je ook hierboven komen met zo'n foto. De veel bekeken, die komen hierboven. Dat bepalen niet wij, maar dat bepaalt in feite de lezer zelf. De bezoekers zelf bepalen wat veel gelezen is. En zo kan je dan met een foto kan je meer zeggen. Een plaatje zegt meer dan 1000 woorden, is het vaak. Maar dat is ook vaak zo. En dat maakt het wat aantrekkelijker. Dus gebruik de website. Op het moment dat jij iets organiseert, of jouw club organiseert iets, zorg ervoor dat je daar iets op zet. Nou, en om ook te kijken van ja, wat kan je dan doen? Wij hebben hier de gids. En in die gids kan je dus een heleboel organisaties vinden. Maar die organisaties moeten zichzelf wel hebben ingeschreven. En dus de atletiekvereniging bijvoorbeeld staat erin. Maar ook je buurtoverleg Willemindorp Kantonier. Ja, die staat erin. Groen doen, leuk initiatief sinds kort. Nou, die staat daar ook in. En nou, de beursvloer hebben we een paar keer georganiseerd. Dus als je een organisatie hebt, een vereniging, een stichting, zet hem dan ook in Plein West. Vul dat aan. En op het moment dat je een artikeltje schrijft, schrijf hem dan namens die club of vereniging of stichting. En zo bouw je dan iets op. En op die manier kan het eigenlijk een hele leuke pagina worden. Want zoals hier zie je dan de pagina van bewonersoverleg Willemindorp Kantonier. En dan zie je ook dat alle artikelen, die komen daar dan bij te staan. Dus dan heb je echt een eigen website als het ware, hier binnen Plein West. En dus wat dat betreft is dat heel leuk om dat zo op te bouwen. En het is allemaal gratis tot op heden en dat blijft voorlopig nog zo. Dus gebruik het. En als je wil zoeken, hier kan je zoeken. Hier kan je toevoegen. Berichten, daar kan je ook naartoe. En wat heel leuk is, wat ik nog niet verteld heb, de agenda. Leuk om te zoeken van wat is er allemaal te doen. Vandaag is 20 juli. Nou, dat is bijvoorbeeld de maand van het wandelen is bij GM. En daar hebben ze dus iets over gezet. Maar je zet het, als je iets hebt georganiseerd, zet het in die agenda. En nu komt deze activiteit komt wel heel erg vaak erin, want staat voor de hele maand staat hij erin. Maar bijvoorbeeld het inloopspreekuur is op 26 juli in Willemindorp Kantonier. Om van 2 tot 6 met Abdallah. En ja, die heeft dat er al ingezet. En zet dan je initiatief ook in de agenda. Sociale kaart, als je zoekt naar stichtingen en andere groeperingen die iets doen voor de bewoners. Maar dan op sociaal gebied, dat staat er ook allemaal in. En dan kan je heel veel vinden. Inwoners ook. Kan je ook heel veel vinden van wie er allemaal in staan en wat ze doen. En ja, dat is ook heel leuk om dat te kijken. Nou, zie je bijvoorbeeld, ik sta er zelf in. Nou, dat heb je net al aan de andere kant gezien. Maar nu, dit komt er dan te zien als je daarop klikt. Nou, zet jezelf daarop. Als je zegt van ja, hey, ik wil in contact komen met anderen. Dan is dit een fantastische manier om dat te gaan doen. En ik hoop dat je deze website ook heel veel gaat gebruiken om dus inderdaad in contact te komen met anderen, om te helpen. Of het nou voor corona is, of het is gewoon om leuke dingen te gaan doen. Laten we het leven in Best zo leuk mogelijk maken. En dat doen we onder andere door dingen te organiseren. En daar heb je vrijwilligers voor nodig. Dus help daarbij. Kijk of je wat kan doen. Maar je hebt ook bezoekers nodig. Laat het duidelijk zijn. Hè? Als er iets georganiseerd wordt, niks zo leuk als dan daadwerkelijk bezoekers die dan ook plezier aan beleven. En hier vind je het op Plein West. Dus gebruik het. En ik hoop dat je er wat aan hebt. Heb je vragen? Je kan ze aan mij stellen. Je weet nu wie ik ben. En stel die vraag. En dan zal ik daar zo snel mogelijk een antwoord op geven. Tot de volgende keer. Houdoe.